Hier slaap ik in bed F. Even een roomtour. Goedemorgen, welkom bij een nieuwe vlog. Vandaag zijn we vrijdag en ik sta momenteel in de lift van mijn hostel. Vandaag ga ik hier van die kleine eilandjes doen. Ik ga naar Hoofdjob of zoiets. Ik ben hier nu op het eerste eiland. Op de volgende ga ik waarschijnlijk niet uitstappen. Maar ik ga dat wel zo eens doen. Even kijken wanneer hij terugkomt. Altijd om 8 na. En dan kan ik de andere nog doen. Dan is het ongeveer een uurtje op de boot. Tegen dat we terug in Ankerbrugge zijn. Ofwel pak ik hem 49. En dan is het de volgende stop. Maar ik denk dat ik deze ga doen. Ik vind dit trouwens echt heerlijk. Daarnet stond mijn hart stil. Er waren 2 loslopende honden. Gelukkig waren er een baasjes erbij. Maar de ene kwam zo naar mij toe gelopen. En die begon dan op me te springen. En mijn hart stond even stil. Ik ben al sowieso een beetje bang van honden. Maar ik heb wel het gevoel dat dat hier de hond is om de honden niet met een leiband uit te laten, maar gewoon naast je lopend. Dus het regent trouwens een beetje. Kijk, zo'n mooi huisje. Het baasje van die hond was wel super lief. Ze vroeg ze eerst in het Noors haat het mij aan. Toen zei dat ik er geen bal van verstond. Toen vroeg ze in het Engels hoe gaat het met jou. Dus oké, I'm alright. Ik sta nu in het midden van een oude ruïne. Ik heb online gezien dat het een ruïne is, maar ik weet niet meer van wat. Dus we gaan dat nog eens moeten uitzoeken. Het is hier wel echt super stil, misschien wel een beetje creepy stil. Dat had ik gisteren ook wel op het andere eiland. Gewoon enkel de vogels, een beetje, de rest. Het feit dat je voeten in de sneeuw zet. Dit is het ene teken van leven. Voeten in de sneeuw. Banden in de sneeuw. Ik ben er zeker van dat dit bordje super veel uitleg geeft over deze ruïne. Jammer genoeg is het helemaal in het Zweeds. Het Noors, sorry, Noors. Nog zo'n super interessant bordje in het Noors. En weghuizers in het Noors. En volgens mij staat er toiletten op. Volgens mij is dat echt een super leuke plaats om te zitten of te baden in de zomer. Maar in de winter is het eigenlijk ook wel heel erg mooi. Wat een mooi uitzicht hier. Het was een serieuze klim naar boven, maar het is zeker de moeite. Allee, een serieuze klim, het is geen berg, hè? Maar het is wel een heuvel naar boven. Hier staan we dus op de kanonnen. Maar ik vind het uitzicht hier veel mooier dan de kanonnen. En is er vlokken of hagelstukjes die naar beneden komen. Ik denk dat ik terug aan de afdaling ga beginnen. Om binnen een goed half uurtje hoop ik mijn boot terug te kunnen pakken. Ongeveer een uur nadat we hier aangekomen zijn, zijn we hier ook terug weg. En
nu is het tijd om de andere eilandjes te bezoeken. Maar ik denk dat het vanuit de boot zal zijn. Want dat is hier eigenlijk het grootste eiland. Ik heb hem niet volledig gedaan hoor. Gewoon die kant van het eiland, niet die kant. Ik heb geen vossen gezien. En ik weet niet of ik er verdrietig van ben. Want ik heb ook wel graag een keer een vos zien. Of dat ik daar nu blij om ben. Omdat ik hier helemaal alleen was. Ik zou me echt doodgeschoten hebben van een vos. Wat een moderne openbaar toilet. Ja, ik ben zo'n reisvlogger die ook de openbare toiletten filmt. Nu moet ongeveer de boot vertrekken vanuit Ankerbrugge. Dus de haven is toch al. Daar ligt er echt een super grote cruiseboot. Ik ga even inzoomen. Zie je wat een grote cruiseboot. Daar is mijn taxiboot. Ben ik tomaten aan het eten uit Holland. Kijk wat een mooie zebra hier op Ankerbrugge. Mijn handen bevriezen trouwens echt. Mijn handschoenen zijn nat. Ze zijn niet meer zo aangenaam. Ik zit nu op het fort. Dat is mijn uitzicht langs de ene kant. Dit uitzicht. Wat? Daar is trouwens het eiland waar ik vanmorgen naartoe ben geweest. Misschien herkennen jullie deze graffiti nog wel van mijn eerste dag. We zijn aan 11 geraakt. Dus eventjes zoeken. En nu gaan we naar 12, 13 en 14. Dan zijn we klaar met deze wandeling. Daar zijn ze aan het ijsbeer. Dat gaat bij een klein bootje. Aan punt 11. En hier zie je de open house. En op dat dak ben ik hier gisteren ook geweest. Dit zijn trouwens de plannen voor een gebouw. Het zal openen in 2019, dus dit jaar. De München Museum. Dat is het museum volgens mij. Nog twee nummers. Bij punt 13 heb je heel wat moestuinbakken. En zelfs een serretje. Ja, iedereen heeft zijn eigen moestuinbak. Kan kiezen en daar nog eens een rondje zijn. Heel goed. Ik vind het trouwens echt heel handig dat alle punten in deze Harbor Walk oranje container hebben gekregen. Waardoor dat sommige punten echt goed opvallen. Soms is het heel moeilijk om te zien waar een punt is. En dan kijk je, oranje bak, oranje bak, oranje bak. En dan vind je. Daar heb je trouwens nog een hele hoop van die moestuinbakken. We zitten nog correct, want langs daar rijd je naar Stockholm.
zie onze laatste stap al. Nog een... 400, 200 al meter wandelen. En het was een 900. Vanaf de vorige. We made it! Woe. Laatste stap. Deze wandeling. En dan een bus te vinden terug naar het centrum. Ik heb geen zin om nog heel eind terug te wandelen. Daar zie je die grote boot liggen. Hier is er een mooie kunstwerk op het grondpunt. En hier ga ik naar boven, naar het park. Echt ongelooflijk trouwens hoeveel ik al heb gewandeld op deze trip. Gisteren en eergisteren had ik 20.000 stappen. En nu is het 3:30 en ik heb al meer dan 16.000 stappen. Hallo, het is nu iets voor 5. Ik ben in de botanische tuin. Ik vind het altijd wel leuk om er een bezoekje te brengen waar ik ook ben ter wereld. Hallo, ik ben terug in mijn hostel. Ik zit op nummer 2. Ik ben nog nooit alleen geweest in mijn kamer, echt nog nooit. Hier slaap ik, in bed F. Even een roomtour. Bed, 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 bed. Deze is bezet, deze is bezet, deze is bezet. Deze was vannacht bezet, maar nu blijkbaar niet meer. Dit is de view. Veel moois. Nog meer view. Hier is de radiator. De keuken. Als je keuken heeft, wil, moet je het wel lenen. En de badkamer. Nu ga ik mijn valies maken. Ik weet niet waar dat iedereen anders is.